De Limburgse Land- en Tuinbouwbond behartigt de belangen van 8000 agrarische gezinnen, ofwel 20.000 Limburgers, die de provincie dagelijks van landbouwproducten voorzien. Door een eeuw samenwerking is de agrarische bedrijfstak in Limburg sterk geworden. De kenmerken: veelzijdigheid en inventiviteit. De agrarische sector is een hechte gemeenschap met een gemeenschappelijk hoofddoel: een gezonde productie op een gezond bedrijf. Dat realiseer je niet in je eentje. Dat kan alleen door samenwerking. Studieclubs, een afdelingsvergadering, sectorbijeenkomsten of actievoeren. Gelegenheden waarbij de leden elkaar ontmoeten, met elkaar zaken afstemmen en vergelijken. Kortom, de krachten bundelen. De LLTB speelt hierin een belangrijke rol. De LLTB geeft vorm en inhoud aan gezamenlijke activiteiten, adviseert en helpt de 7000 leden bij het oplossen van individuele en van gezamenlijke problemen. De landbouwcrisis van 1880 bracht veel armoede. Limburg kreeg daar zijn portie van mee. De kerkelijke en politieke leiders begrepen dat alleen door het samenbrengen van boeren en tuinders de kansen op een beter leven veilig konden worden gesteld. In 1896 werd de Limburgse Christelijke Boerenbond opgericht, de voorloper van de huidige LLTB. Onder invloed van samenwerking groeide de gemeenschapszin en de solidariteit, wat onder meer gestalte kreeg in gezamenlijk onderwijs, voorlichting, onderzoek en de oprichting van diverse coöperaties. Mechanisatie en specialisatie deden hun intrede. Efficiëntie en schaalvergroting werden steeds belangrijker om te overleven. Er ontstonden nieuwe sociale verhoudingen tussen werkgever en werknemer. Dit alles leidde tot de opkomst van het moderne gezinsbedrijf en de agro-industrie. Tegenwoordig werkt 9% van de beroepsbevolking in Limburg direct of indirect in of voor de agrarische sector. Samen produceren ze voor 12 miljard gulden producten. 18% van de totale Limburgse productie. De LLTB speelde en speelt in deze ontwikkelingen een belangrijke rol. Door mee te discussiëren op de bijeenkomsten in een van de circa 90 afdelingen of in de bijeenkomsten van de vaktechnische organisaties kunnen de leden van de LLTB onderwerpen aansnijden en standpunten bepalen. Door bundeling van de meningen binnen elk van de 8 kringen waarbij de afdelingen zijn aangesloten, worden de standpunten doorgeleid naar het hoofdbestuur van de LLTB. Daar begint dan de belangenbehartiging. Vanuit het hoofdbestuur worden de standpunten kenbaar gemaakt bij de provincie en de landelijke organisaties. Ook zorgt de LLTB ervoor dat standpunten worden ingebracht in vergaderingen van de Landelijke Federatie van Land- en Tuinbouworganisaties, LTO Nederland. Vanuit die organisatie vindt weer het internationaal overleg plaats. De structuur werkt natuurlijk ook andersom. In het hoofdbestuur worden beleidsvoorstellen gemaakt die aan de boeren en tuinders ter beoordeling worden voorgelegd. Vanzelfsprekend zijn er naast algemene meningsvorming vraagstukken zoals bestemmingsplannen, die alleen binnen de afdeling worden behandeld.
Dat neemt niet weg dat de inbreng van de LLTB bij provinciale en gemeentelijke overheden op het gebied van milieu, bodem- en waterbeheer zeer wezenlijk is. De LLTB is een gewaardeerde gesprekspartner voor maatschappelijke en werkgeversorganisaties en de natuur- en milieubeweging. Verder stuurt de LLTB onderwijs aan, evenals voorlichting en praktijkonderzoek, en schept mogelijkheden voor innovatie op een scala van gebieden die de agrarische sector betreffen. De belangenbehartiging van de LLTB heeft een moderne, bedrijfsmatige basis. Wat niet wegneemt dat het vertrouwde gevoel van samenwerking dat tussen de boeren onderling bestaat nog steeds even belangrijk is. Tot heil en vrede van elkaar en van uw schepping. Nog een ander ding. Bloemtevuur, dat is nu pas echt dageraad, hè? De boerenbonden, de plaatselijke coöperaties voor aan- en verkoop zijn de van ouds bekende en meest zichtbare onderdelen van de boerenorganisatie in Limburg. Goedemorgen. De complexiteit van onze samenleving neemt toe. En daarmee de complexiteit van het agrarisch ondernemen. De LLTB treedt daarin op als dienstverlener en adviseur voor zijn leden. De kennis die de LLTB tijdens die werkzaamheden opdoet in haar netwerken wordt vervolgens weer ten dienste van de leden gesteld. Bijvoorbeeld door middel van de LLTB-adviesgroep. Die omvat een aantal disciplines die de boer niet dagelijks nodig heeft, maar die gezien de complexiteit van het moderne boeren- en tuindersbedrijf onontbeerlijk zijn. De adviesgroep geeft ondersteuning op het gebied van juridische en bouwtechnische zaken, roerend en onroerend goed, grondzaken, sociaal-economische zaken, projectorganisatie. De LLTB verenigt de boeren en tuinders op 2 noemers. In de eerste plaats binnen de afdelingen waar het gaat over algemene onderwerpen die alle boeren en tuinders betreffen. Op de tweede plaats binnen één van de vaktechnische organisaties waar onderwerpen worden behandeld die alleen de eigen sector aangaan. Iedere sector is vervolgens door haar eigen vaktechnische organisatie weer vertegenwoordigd in de LLTB en LTO Nederland. De rundveehouderij en de melkveehouderij zijn verenigd in de Bond van Rundveehouders van de LLTB. In deze bond zijn ook de houders van schapen, vleestieren en kalveren verenigd. De pluimveehouderij wordt vertegenwoordigd door de Kring Limburg van de Nederlandse Organisatie van Pluimveehouders. De Vereniging van Varkenshouders van de LLTB vertegenwoordigt de varkenshouderij. De tuinbouw, zowel glastuinbouw als vollegronds groenteteelt, worden vertegenwoordigd door de tuinbouwvakorganisatie van de LLTB. De Kring Limburg van de Nederlandse Organisatie van Fruittelers en de Coöperatie van de Nederlandse Champignonkwekers behartigen de belangen van die sectoren. De Limburgse Boomkwekersvereniging is het overlegorgaan voor de boomkwekers. De akkerbouw is verenigd in de Bond van Akkerbouwers van de LLTB. Bieten, aardappelen en graan zijn de belangrijkste afzetproducten voor de Limburgse akkerbouw.
De LLTB is in de meer dan 100 jaar van haar bestaan getransformeerd in een modern geleide organisatie. De LLTB kent dan ook, zoals iedere moderne organisatie, haar strategische doelen. Allereerst brengt de LLTB de boer dichter bij de burger en de burger dichter bij de boer. De samenleving wordt met een open vizier en op basis van gelijkwaardigheid tegemoet getreden. De LLTB speelt een stimulerende rol op het gebied van innovatie en kennisoverdracht door actieve betrokkenheid bij praktijkonderzoek en het agrarisch beroepsonderwijs. Een betrekkelijk nieuw gebied waarop de LLTB haar invloed wil uitoefenen is de internationale landbouwpolitiek. De globalisering, dat is handel drijven en belangen behartigen vanuit een wereldvisie. En de regionalisering, dat is uitvoering geven aan landelijk en internationaal beleid, legt een steeds grotere druk op boeren en tuinders. De LLTB bewaakt al deze ontwikkelingen nauwkeurig en staat op ieder moment klaar om het belang van de Limburgse boeren en tuinders te verdedigen. De collectiviteit van boeren en tuinders wordt steeds meer een berekende collectiviteit. Met andere woorden, de boer gaat kiezen aan welk collectief hij het meest kan verdienen. Het zijn veranderingen die standpunten afdwingen over de LLTB morgen. Een LLTB die zich steeds meer als ondernemersorganisatie profileert. Boeren is ondernemen en ondernemen, dat is maatwerk leveren. Dat doen wij als LLTB, naar onze leden, maar ook naar de politiek en de maatschappij. We hebben daarvoor in het Landbouwhuis een groot aantal specialisten beschikbaar om dat maatwerk te leveren, zowel in de belangenbehartiging als in de dienstverlening. En alleen dan ben je een gelijkwaardige partner in elke onderhandeling en op elke markt. De boer en de tuinder van vandaag is gedwongen heel anders te acteren. De spanningen die deze veranderingen met zich meebrengen zijn vaak enorm. Boeren en tuinders in alle landen van de Europese Unie weren zich in soms uiterste pogingen om lijfsbehoud. Juist op die momenten houdt een standsorganisatie als de LLTB het hoofd koel. We zeggen graag dat we de grootste zijn van de kleintjes in Europa. Voor Nederland heeft de land- en tuinbouwsector heel veel voor de economie betekend. Dat moeten we zo houden. Er zijn echter een aantal bedreigingen. Ze komen van Oost-Europa, ook van Zuid-Europa. Maar er zijn ook kansen, nieuwe kansen ook. En ik denk dat wanneer we de handen ineens slaan en ervoor zorgen dat we in de organisaties waar we zitten het samen blijven doen, dat we die oude positie die we hadden ook voor de toekomst kunnen blijven waarmaken. Kijkend naar de internationale ontwikkelingen, en die ontwikkelingen die gaan alleen maar door, dan zie ik dat je als boer en tuinder op die internationale markt, dat je daar als individu in feite niks voor stelt. Wil je daar echt een positie kunnen vasthouden en wil je daar ook een positie kunnen afdwingen, dan heb je absoluut nodig dat je met elkaar dat doet. Dat je elkaar vasthoudt. Dat je dat ook niet alleen als sector doet, maar dat je zelfs over sectoren heen collectief daar opereert. Als Nederland, als LLTB, als Limburg. Nou, daar sta ik voor en daar ga ik voor om die collectiviteit, om die te organiseren. De boer en tuinder als ondernemer, marketeer, innovator en milieuspecialist is dichter dan ooit bij het maatschappelijke en politieke speelveld komen te staan. De inspanningen van de LLTB in dat proces als steunpilaar en adviseur zijn van groot belang geweest. Zoiets mag je als 100-jarige wel eens van jezelf zeggen. De LLTB blijft actief met het vormen van nieuwe netwerken,
nieuwe organisatievormen en het behoud van datgene wat waardevol is. Wat zeker blijft, is dat boeren en tuinders elkaar nodig hebben, zowel op als buiten het bedrijf. Want eendracht maakt macht. Ook in de 2e eeuw, waaraan de LLTB is begonnen.